altijd weet wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Fiets de vrouw die droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met weet wat weten. Sjocht dan gauw naar weet wat. Weet wat. Hoi. Even wacht, zie je, ik heb Michi in mijn erg. Ik ben onderwijs naar basisschool De Vlieger, op een gediek. Want zij hadden weet wat vraag je wordt. Oh, wat prikt dat. Zit hij er nog in? Jongens en meisjes, wij gaan naar binnen. Jim wil wit wat weten, want Jim had een wit wat vraag. Vertel. Waarom knippen wij ons eigen? Nou, ik knipperde omdat ik hier vast een Michi in mijn erg of zo op een fiets. Nee, dat bedoel ik niet. Kijk maar naar mij. Oh ja, dan knipperst ik. En ik. En dan knipperst ik. We knipperen al hier. Tel maar eens bij elkaar. Hoe vaak doen we knipperen? 57, 58, 59. Dan krijg ik geen kraantje in mijn ogen. En beziek je nou eens om net te knipperen. Maar ik krijg geen traantje in mijn ogen. En krijg je dan ik trin niet ergen? Ja, waarom zoen wie ze vaak knipperen? Ik weet het net. Nou, dit is een laptop, maar ik neem een kleptop. En hij stuurt me altijd overal heen. Zien waar hij me nou weer heen stuurt. Waarom knipperen wij zo vaak met de ergen? Nou, Marieke, nou, Mast, nee, het ziekenhuis in Jereveen, haast meer informatie. Het ziekenhuis? Nou, misschien kiezen dat ik nog even naar mijn erg zien. Auw. Nou, ik ben benieuwd uit het antwoord. Jimmy? Ja! Dan maak ik nou even een foto van hem. Laat maar even zien. Nou, steeds maar even cheese. Nou, kleptopke, wat hast te vertellen? Mast, nee, de eegartsen, Marieke. Nou, dat komt mooi uit. Wist ik nou welke dokter ik vreeg iemand dan? Nee, sorry, ze ha het slim drok. Succes. Nou, dat weet ik in ieder geval. Hoe kom ik bij de eegartsen? Is die kant op, maar je de trap omheen.
Dus gewoon rug terug en dan steeds gelijk voor de balie. Oké, bedankt. Ja. Bye. Hoi. Hé, Rieke. Hoi. Franke, dat lijkt net zo best. Wat is er gebeurd? Nou, ik denk een beetje of samen. Ik zal de dokter even vragen dat hij er even naar schenken. Ik zal even zien dat ik je vinden kan. Oké. Je zit, Marike. Marike? Ga je mee? Kom maar. Ben je eegarts? Nee, ik ben orthoptist. Dat is een moeilijk woord, hè? Ja. Maar ik weet heel veel over schilzien en luie ogen bij kinderen. Dus ik ga eerst wat onderzoekjes bij je doen. Mag je wel op de stoel gaan zitten? Het ziet er rood uit, Marike. Heb je er last van? Ja, ik schurk wat wazig. Omdat je zegt dat je er wazig mee ziet, begin ik met je rechteroog. Krijg je deze bril van mij op. Beginnen we even met hele grote cijfers. Kun je lezen wat daar staat? 2, zo'n, 9. Ja. En deze regel. 3, 0, 4 en zo'n. Ja. Wat staat hier? Zo'n, 9, 2 en 0. En deze regel. 2, 3, 9, 4. En de laatste kun je deze nog lezen. 3, 2, 6, 9. Dat gaat hartstikke goed. Ga ik de bril omdraaien. Dat doe ik voor je andere oog. Wat staat hier, Marike? D, U, K, X. En hier. K, N, T, O. Deze regel nog Z, zien. O, E, F. En de kleinste. T, D, H, P. Nou, dat is prima. Nou, nu je hier toch bent, Marike, wil ik eigenlijk ook nog even kijken of je ogen mooi recht staan. Mag je hier wel midden in het lichtje kijken. Ga ik even één oog afdekken. Prima. Ga ik het lampje bewegen, mag jij het volgen met je ogen. Helemaal die kant op. Helemaal die kant op. Mag je even omhoog kijken. Naar beneden. En nog even helemaal naar boven. En naar beneden. Dat is prima. Mag je nog even kijken naar dat bootje, Marike? Laat ik je scheel kijken. Doe helemaal naar je toe. Prima. Het ziet er allemaal goed uit. Ik ga dokter Van der Veen even halen. Gaat die kijken waarom je oog zo'n pijn doet. Is goed. Nee, Marieke, dat ben ik geen buttons. Deze stickers krijg je bij met een lui eeg. De sticker wordt dan op het goeie eeg plakt, zodat het luie eeg het werkje mat. Kijk, dit is Marike. Die heeft zo vreselijk last van haar oog. Misschien kun je Ja, even ik zorg het kijken. al, Marieke. Dat is alleen erg.
Dag Marieke, wat is er gebeurd? Nou, er zit een Michi in of zo, ik weet het net. Nou, we gaan direct maar eens eventjes zien. Hoe het kwam dan? Ik zie het op een fiets en toen kreeg ik er in één keer last van. Mag ik eens even zien? Ja. Zie maar eens een beetje omheen. Ja, een beetje onder en toch. Ja. Ik zie hem zo direct net, maar misschien maar even zo'n wetter in erg doen, dan proberen we het er even uit te spelen. Is dat goed? Ja. Maar hol even goed achterover dan. Zo maar helemaal omheen. Ja. Hol een beetje verder achterover. Oh ja. Even zien. Ja, daar komt er ook al. Ja. Dit is de bozon. Hier hebben we hem al. Dit is de mich die het bij in de ergflijn is. Die had net goed dat je nergens, jongen. Nee. Die zat bij in de ergflijn. Maar ik dacht dat hij er al lang uit wie. Ja, hij had onder die erglid zitten. En dan wolde er natuurlijk, dan zit er daar klem. Maar ik wie je voor de witwasvraag. Oh, maar voor de witwasvraag, daar heb ik altijd tijd voor. Dan pak er even een stoel bij en dan kan je toch die vraag stellen. Dan ben ik benijd. Nou, de vraag van groep 3 uit de gediek wie, waarom knipperen wij maar de eigen? Oh, dat is een hele leuke vraag. Daar kan ik wel wat over vertellen. Maar om het goed uit te lezen te kennen, wil ik die eventjes zien hoe het erg en het erglid eruit zocht. Dus dit is een erg, dit is de ergbol. En daaromheen zit het erglid. En het erg bestaat uit kijk het even hier bij mij, dat kennen we dit erg, dat is makkelijk. Een horenvlies, daar zullen we het eromheen, dat is eigenlijk het venster van het erg. En daarachter zit de lens en het netvlies. Dit venster, dit ruit van het erg, dat moet heel helder blijven. En om dat goed helder te houden, moet het steeds schoonmaken worden. En dat gebeurt door de tren. De tren maakt het erg schoon. En de tren die worden maken in de traanklier. Die zit hier bij het erglid. En die traanklier die maakt het steeds trennen. En die trennen die moeten steeds met het erglid zo hoe het horenvlies gebracht worden. Op die manier wordt het horenvlies steeds schoonvager. We knipperen ongeveer elke 5 seconden. En die traanklier die maakt het steeds een heel iets beetje traanvocht. En in totaal is dat ongeveer één theekopje vol in de 2 maanden, zo'n beetje maar. Ja, soms maak ik de traanklier wel eens meer trennen. Als we verdrietig zijn bijvoorbeeld, als we goelen. Of als de Michi die erg krijgt bijvoorbeeld. Dan maakt het eruit en dan maak ik die traanklier echt trennen om het erg weer zo snel mogelijk weer kind te krijgen. En wat gebeurt er dan als het net knipperst? Ja, als het net knipperst, dan droeg het in horenvlies uit. En dan kist het uiteindelijk net goed zien. Dus de mast gewoon steeds knipper je. De kist net oors, dan knipper je. Als het net knipperst, dan ontstaat er uit een soort reflectie tot. Automatisch kist het net langer het zien houden. Krijgt zoals die adem, kist het net een hele tijd in houden. Op een goed moment de mast gewoon wegknippen je. En binnen dan ik meesten die geen trainen, hè? Jazeker, dat komt voor. En die mensen kunnen we net oors helpen dan met een druppel, een kunsttraan. En die moet ze met een flesje met ze zelf in het erg druppelen. Ik ga hier wel zo'n flesje steen, dan kan ik die wel eens zien laten. Hou de vinger maar eens op, dan kun je zien hoe dat vielt. Zoals dat het een beetje een dikkere druppel is. En kunnen die meesten dan ik net goelen als ze vertriet ha? Nee, die mensen die hebben we wel vertriet, maar die kunnen geen trainen maken. En dat vinden die mensen soms wel eens vervelend, omdat orenmeisjes dat we denken dat ze geen verdriet hebben. Maar ze hebben het wel, maar ze kunnen net goelen. De traanklier werkt net. Als zij wil naar het feestje mooi en ik net. Als hij wil lang op leeuwen mooi en ik betiert op bed. Dan maat ik slikken, slikken, slokken. Snikken, snikken, snokken. Ik loop mooi mijn gezicht. Ik knip mijn eigen dicht. Ik voel net dat ze rennen. Die stomme tranen. Als ik nog net op breakdance mooi, of als ik Beppe mis. Als ik geen trampoline krijg, de film zo zielig is. Dan maat ik slikken, slikken, slokken. Snikken, snikken, snokken.
Ik look mooi mijn gezicht. Ik knip mijn eigen dicht. Ik voel net dat ze rennen. Die stomme, stomme tranen. Dat zoute spoken om mijn wang, dat pookje uit mijn noos. Ik voel net dat een oor dat zoekt, ik word nog liever boos. Dan maat ik slikken, slikken, slokken, snikken, snikken, snokken. Ik loop mooi mijn gezicht, ik knip mijn eigen dicht. Ik voel net dat ze rennen, die stomme, stomme tranen. Dan maat ik slikken, slikken, slokken, snikken, snikken, snokken. Ik loop mooi mijn gezicht, ik knip mijn eigen dicht. Ik voel net dat ze rennen, die stomme, stomme tranen. We goelen best wel een prot ijs. Vooral als we heel bord lijtje matten, of als we verdriet hebben. En had je baby binnen. Ja, voor baby's is het goelen de enige manier om weten te laten dat ze hulp nodig hebben. Zou dat maar best niks zou wezen? Ik zal eens even in mijn laptop gezien. Hoi Minke. Hoi Marieke. Goele best niet? Nou, sommige beesten toch wel. Deze zeeberen en zeehonden, die goelen altijd. En nou klinkt dat heel zielig, maar dat valt wat aan. Want ze goelen net omdat ze verdriet hebben, maar gewoon omdat hun eigen oors immer goed zitten als die van u. Dus bij u rent al uw trefvocht hiet dat, het rent voort in speciale buisjes. En bij deze beesten is dat net zo. Dus hun rennen gewoon altijd om hun wangen heen. Dus besten haar geen verdriet? Ja, dat is moeilijk. We kunnen eigenlijk net om beesten vregen als ze verdriet hebben. Maar soms kun je wel zien dat ze hun net lekker vielen of misschien in zijn binnen. En dan zo ze kunnen dat ze verdriet hebben. Nou, hoi Minke, bedankt. Graag dingen. Nog Marieke. En als we ze volle goelen, waarom raad je trainen dan nooit op? Die traanklier die kan steeds maar terug trainen maatje. Ik ken je dat op dit plaatsje wel even zien letten. We hebben hier het horenvlies. Het rutje van het erg, dat moet steeds wierd houden worden door de traanklier. En de traanklier die maakt het steeds met trainen. Die kan er altijd met terug in. En via deze buisjes stromen ze steeds weer voort. Je krijgt een kraan die je besteedt en het water gaat door de gootstien voort. Dus daarom komt het ik. Als ik goel, dan krijg ik altijd een snotneus. Ja, dus de trainen die komen uiteindelijk in de noors. Alleen, en daarom nemen ze goelen, nemen ze ook wel een snotterje. Maar dat vind ik eigenlijk net een goed woord. Want snot zit in de noors. En het zijn eigenlijk trainen die in de noors komen met goelen. En als met mijn siepel snijdt, dan moet ik altijd goelen. Waarom? Nou, dat komt als je siepelt snijdt, dan komt er een bepaald stofje in de lucht. En dat stofje dat komt ook in het erg. En dat stofje dat is een heel scherp stofje dat irriteert het horenvlies. Het horenvlies, dat is het rutje van het erg. En ja, als het horenvlies irriteerd wordt, dan reageert de traanklier. De traanklier reageert direct met een helpende trainen te maken. Om op die manier zo snel mogelijk het rutje weer scan te krijgen. Nou snap ik waarom wat wie goelen als het erg zeer doet. Door een siepel of een michtje. Maar ik snap nog net waarom wat wie goelen als wie blij ben of wat wie verdriet hebben. Nee, dat is ook heel moeilijk, Marieke. Eens weten we daar nog net precies het antwoord op. Waarschijnlijk had het te maken met... Kijk, zoals hetzelfde als wat baby's omgoelen. Dat de mensen aandacht hebben willen, dat mensen dreest hebben willen. Maar we weten het net zeker, want ja, waarom het bijvoorbeeld net dus hier joch doorheen steen gaat, of er andere dingen gebeuren waarom we verdriet hebben, dat weten we net. Maar we weten net alles. Nou, bedankt dat Jo mij hielp om houden in erg. En ik weet nooit het antwoord op de witwatvraag. Heel graag hier, Marieke. En ik vond het een interessante vraag. En als het nog wel eens wat weten was, kom ze altijd maar bedellen. Nou, bedankt.
Wanneer had Beppe voor het laatst gegoeld? Nou, dat ik nog eerder dat ik beslist opereerd worden moest. En toen dacht ik, het komt net goed. Toen had ik het. En je had ik wel eens, als je blied bent uit golen, had Beppe dat wel eens? Ja, als je liet zijn poppen komt. En die maak ik even op hem ha. Ja. Hè? Ja. Dan ben je oerbeppe en dan ben je blied. Had je wel eens gehoord dat je blied winnen? Kan ik me net herinneren. Als ik verdriet hier was zeer die, dan wou me rood. Nee. En jou? Had je wel eens gehoord dat je blied winnen? Nee. Dat heb ik nooit gehoord, nee. En had je verdrietelijk winnen? Ja, wel. Toen mijn man overleden is. En heb ik ook gehoord. En ik heb vroeger op een schip varen. En toen moesten de bijen alle jaar naar een internaat. En dan moest ik ook altijd googlen als ze weer voortwogen. Hè? De foto's staan op internet. www.witwat.nl. Nou groep Kranje Fjouwen van de Vlieger. Je hem vraagt wie waarom knipperen wij ze volle maar de eigen? Het antwoord is om ze weer te mooi zien. Want als je net knippert, dan was ze droeg. Nou, tot de volgende Witwat, hè? Hoi!